Mijn naam is Joost Boormans. Ik ben uroloog in het Erasmus MC Kankerinstituut. Net als u ga ik ongeveer 5 à 6 keer per dag naar de wc om te plassen. Meestal is mijn urine heldergeel, soms doorzichtig of soms donkerbeige als ik een hele lange operatie heb gehad en weinig heb gedronken. Als ik asperges heb gegeten, ruik ik dat direct als ik naar de wc ga. Dus de geur en de kleur van je urine zegt meer dan je op het eerste gezicht zou denken. Maar wat nu als je urine in één keer rood kleurt? Plas je bloed, dan is dat nooit goed. 1 op de 4 mensen die bloed plassen heeft kanker van de urinewegen. Dat is altijd een reden om uw arts te raadplegen. In de maand mei vragen wij extra aandacht voor patiënten met kanker van de urinewegen. In het Erasmus MC werken we met een groot team om deze ziekte beter te leren begrijpen en beter te behandelen. Hoe eerder patiënt verwezen wordt, hoe beter de kans op genezing. Dus plast u bloed, dan is dat nooit goed. Raadpleeg altijd uw arts.